Dit weekend in Ommen het Nederlands kampioenschap inlineskaten op de weg voor mannen en vrouwen. We staan hier op het parcours locatie De Voormars. Hier wordt deze week de start- en finishlijn getrokken. En naast mij staan twee plaatselijke deelnemers, twee zussen uit Lemelen. Kandidaten voor het podium mag ik wel zeggen, Daphne en Sharon Hendricks. Ze zijn erop gebrand om hier in Ommen optimaal te presteren. Want zo is het toch, hè, Daphne? Ja, klopt. Dat is echt jouw voornemen. Ja, ik hoop het wel, ja. Okay. Ik ga er wel voor. Oké. Okay. Allereerst, daar ben ik wel benieuwd naar. Hoe is het allemaal begonnen met jou? Helemaal vanaf het begin? Ja. Ik ben eigenlijk zo ingerold toen ik klein was. We begonnen eerst met schaatsen. Toen zijn we in de zomer gaan skieren. En toen ben ik eigenlijk het skieren heb ik aangehouden. En deden jullie dat samen? We hebben nooit echt samen geskieren, nee. Daphne, wat is de reden dat jouw seizoen nog niet helemaal naar tevredenheid verloopt? Nou, ik had een paar missetjes. Dan word je net vieren in plaats van derde. Dat is dan wel van balen, want dan gaat het goed. Maar ja, net voor de fiets wat je daar weer ingaat, is dan wel net naast het podium. En dan is vier wel een vervelend plekje. Ja. Maar ik had toch wel op wat betere prestaties gehoopt. Ja. Maar over het algemeen kan ik er wel goed naar terugkijken. Oké. Okay. Ja. Maar hoe ervaar je nou zo'n moment? Is dat voor jou dan toch wel een teleurstelling? Ja, het is wel een kleine teleurstelling, maar ja, je moet gewoon doorgaan en je moet er niet te lang bij stilstaan, want het is gebeurd. En ja, je gunt de ander natuurlijk ook, dus ja. Okay. Dus, Sharon, jij maakt een fantastisch seizoen door. Ik noem enkele hoogtepunten in jouw dit seizoen. Je wint de Marathon Cup. Je wint brons tijdens de nationale titelstrijd op de discipline marathon. En je wordt nog geselecteerd voor de nationale ploeg. Was dat een verrassing voor je? Een verrassing niet helemaal. Gezien het voorseizoen hoopte ik wel gewoon dat ik erbij zou zitten. Maar je weet nooit wie ze meenemen. En dat ik uiteindelijk mee mocht, was ik toch echt wel heel blij mee. Ja. En een maand geleden was je dus nog in Oostenrijk, in Innsbruck. Je hebt het daar erg naar je zin gehad. Ja, ik heb het daar zeker naar mijn zin gehad. Ik heb wat mooie afstanden mogen rijden. En het ging ook hartstikke lekker. Dus En je focus lag helemaal op de marathon? Op de marathon en ook op de lange afstanden, op de piste en op de weg. De ploeg als zodanig was niet erg succesvol. Geen goud dit keer, wel 19 medailles. In 2013 won de ploeg nog 15 keer goud. Waar lag dat minder presteren nu aan? Twee jaar geleden, toen we zoveel medailles hadden, toen was het EK hier in Nederland. Toen hadden we toch gewoon zeker wel een thuisvoordeel. Had iedereen op de baan getraind. Ik was er toen zelf niet bij natuurlijk. Dus, en ik denk ook de deelnemers toen dat EK dat wij veel goud hadden, waren er toch een aantal toppers niet. En dit EK waren alle favorieten er wel. En dan is het ook voor ons lastiger om goud te pakken. Ja. Ja. Daphne, jouw focus, we hebben het al gezegd, ligt helemaal op de weg. Jij gaat echt vlammen hier in Ommen, hè? Gaan we wel voor, ja. Oké. Okay. De puntenkoers. Zwaar, lastig, maar dat is jouw favoriete afstand. Wat is dat eigenlijk voor discipline? Kun je daar iets over vertellen? Ik vind het gewoon een mooie strijd. Ik ben dan ook meer van de lange, dus dan hoef je sprint wel tot een punt, maar hoe zwaarder, hoe beter dan uiteindelijk, ja. En daarom is het ook favoriet voor jou. Hoe zwaarder, hoe beter. Ja, meestal wel, ja. Je bent echt van het duurwerk, hè? Ja. Ja, afzien. Ja. Oké, dat is de kreet. De puntenkoers is ook voor jou favoriet. Wil jij revanche nemen op Purmerend, Sharon? Want die wedstrijd ging niet door vanwege weersomstandigheden. Ben je van plan om hier in Ommen revanche te nemen? Ja, dat ben ik zeker van plan. We waren enorm teleurgesteld dat we de puntenkoers niet konden rijden op de NK-baan in Purmerend. En dit weekend hebben we nieuwe kansen, dus dan gaan we zeker weer voor die titel. Ja. De kopvrouw van jullie ploeg is Manon Kamminga. Geen Manon Kamminga. Manon Kamminga rijdt niet meer voor onze ploeg. Vorig jaar wel, maar dit jaar rijdt ze niet meer voor Team Sprog. Okay. Nee. Jij hebt haar toch wel vaak voorrang verleend in heel veel wedstrijden. Waarom mocht je eigenlijk zelf niet voor de overwinning gaan? We rijden gewoon voor degene die het beste is. Dus het is niet helemaal waar dat ik dan zelf niet voor de overwinning mag gaan. Maar we kijken gewoon hoe een wedstrijd vaak loopt met ons team. En als er dan
in eentje is, in het geval van de puntenkoers, met de meeste punten waarmee we de winst kunnen behalen, dan gaan we daarvoor. En dat doen we als team en dan maakt het niet zoveel uit wie dat is, als we met de ploeg maar winnen. Ja. De puntenkoers, dat is één discipline, maar we hebben ook nog een afvalkoers. Kun je daar iets over vertellen, Daphne? Ja, dat sprint je eigenlijk ook de hele tijd. Alleen dan valt de laatste af. En ja, dat zijn ook wel leuke koersen. Ja. En ligt jou dat? Ja, dat liggen mij ook wel. Ja, als ik goed met mijn hoofd erbij ben, dan wel. Ja. En de sprint? Nee, de sprint ben ik niet. Nee, dat... En je rijdt voor eigen publiek. Geeft dat ook nog een beetje druk? Of vind je dit wel heel speciaal? Ik vind het wel speciaal, ja, want zo gauw heb je niet dat je familie erbij is, want het is toch wel ver weg. En dat vind ik gewoon leuk, dat ze een keer kunnen kijken en dat toch zo nog een NK is, dat is wel leuk. Nee, voor de druk verder, nee, dat vind ik niet erg. Nee, dat, Sharon, slotvraag. Ik las een tweet dat jij een ontzettend toffe muurschildering in je slaapkamer hebt. Wat kun je ons daarover vertellen? Nou, we hebben nog een ander zusje, Chantal Hendricks. Die skilert misschien niet zo fanatiek als wij, maar die is wel ontzettend fanatiek met creatieve dingen. En waarbij dus muurschilderingen, kan ze heel goed. Je kan eens kijken op mijn Twitter-account, dan kun je de foto's zien. En als mensen willen, kan ze daar ook een muurschildering van maken. Doet ze met alle plezier. Ja. Nou, we gaan zeker kijken. Ze heeft ook een Facebook-site, Chantal Decoratie. En daar staat ook van alles op waar je op kunt kijken. Hè. Ja. Nou, we gaan zeker kijken. Daphne en Sharon Hendricks uit Lemelen, heel erg bedankt voor dit gesprek. En ik wil jullie heel veel succes wensen in Ommen tijdens de Nederlandse kampioenschappen inlineskaten. Dank je wel. Dank je wel. Dank je wel.